Fietsers op Schiermonnikoog doggen zonder dat ze het weten mij on een experiment. Op 2 plekken in het 40 kilometer lange fietspadennetwerk worden alternatieven uittesten voor de skulpenpaden. En daar is een reden voor. Die kleinskulpen die komen uit de Waadzee. En wij zeggen eigenlijk van dat kunnen we net maken als natuurorganisatie. Het is een delfstof, het wordt als delfstof broekt. Wij zorgen dat er beroering in de groen ontstaat. Er is verstoring in de natuur door vogels die opvliegen. Wij willen dat eigenlijk net meer broeken. Wij willen andere manieren van skulpen ziekje. En er wordt je vooral zijn van, ja, we willen dat knisperende geluidje horen. We willen skulpen horen. Dat dus. Rechts een gewoon skulpenpaad en links een van de experimenten. Dit zijn skulpen. Deze komen uit de Noordzee, uit net Natura 2000 gebied. En dat betekent dat ze dat er geen klaar in zit, maar dat ze vermengd binnen met een liemsoort. Dus daarom has ik wat een orenkleur, maar het zijn gewoon skulpen. Het zorgt ook voor een langzame kalkafzetting. Dus daar toch blijven die bermen ook heel erg mooi, want er groeien kalkrijke planten in. Dus het is eigenlijk een heel goed alternatief. Maar het is wel even een experiment. Het werkt wat oors, het fietst wat oors. En dat bezorgen we het komende jaar. En dat liep het net verkeerd. Ja, het ziet er goed uit. Ik ben heel benieuwd of het ook daadwerkelijk effect gaat hebben natuurlijk. Maar ja, het fietst prettig, dus dat is fijn, denk ik. Maar op orenplakken hebben we ook nog een orenvorm van verharding. Dat is een halfverharding. Wat je wil vaker zeggen op Jeu de Boelbaan bijvoorbeeld. Daar heb je ook zo'n huddelaag. Er wordt meer gebruik van maken in Nederland. En dat is ook een kalkproduct, maar er zit stingen in.